welkom bij Nevers Events. Mijn naam is Renate Rocha en ik sta hier met... Teresa Almeida. Hi, aangenaam kennis te maken. Aangenaam, ja. Vertel eens, wat doe jij zo al? Ik ben bezig met mijn passie. Ik fotografeer al 15 jaar, zoiets ongeveer. Het is mijn passie. Ik kan me voor wakker maken. Mooi. En ik kom altijd met een glimlach naar mijn werk. En ik heb wat foto's van jou gezien. Echt geweldige foto's. Dank je wel. Wat fotografeer jij zo al voor de mensen die kijken? Wat of wie natuurlijk? Ja. Zwangere vrouwen fotografeer ik het meest. Het meest? Tenminste, ik zeg het meest. Maar alle zwangere vrouwen die bij mij geweest zijn, komen met hun babytje. Het is gewoon... Ik krijg kippenvel. Het is veel energie wat erin zit, in zo'n baby. Zo puur. Dat voel ik in hun buik al. Het is geweldig. Dus je fotografeert vrouwen die zwanger zijn en dan daarna komen ze ook nog terug met hun pasgeboren baby? Komen ze vanzelf met pasgeboren baby en dat is tot 12 dagen oud doe ik dat. Oh, Want, echt? Ja. Oh, wow. Want dan kan je dat soort dingetjes doen, hè. Dan kan je ze zo mooi vouwen. Nou, ik laat oude foto's zien. Dit is van heel lang geleden. Kijk, zo'n baby, die is zo'n 6 dagen oud. Oh, zo schattig. Als ze groter zijn, dan kan je ze niet zo vouwen. Kijk, mij kan je ook niet meer vouwen. Dus, en ze moeten heel klein zijn, dat je alles met ze kan doen. En als ze heel klein zijn, dan slapen ze ook altijd heel lang. Dus als ze lekker slapen, kan je echt van alles doen. Ja. Zijn ze lekker wendbaar en luisteren ze nog goed? Dan luisteren ze, ja. Nou, het is gewoon, als je naar zo'n baby kijkt, dan is je wereld toch prachtig. Prachtig. En ben je begonnen met fotograferen van baby's of echt met zwangere vrouwen? En is dit eruit voortgevloeid? Baby fotograferen, dat is een kunst apart. Okay. Dat kan je niet zomaar doen. Je moet echt weten hoe je... Weet je, want als je die armpje daarin brengt, dan breek je hun armpjes. Dus je moet weten hoe je ze... Dus probeer niet thuis. Ik heb hoe ik begonnen ben. Ik ben begonnen met zwangere vrouwen. En ik ben thuis begonnen. Bij mij thuis. 5 jaar later... Ik kwam iemand tegen die zei, Teresa, fotografeer je nog steeds thuis? Ik zeg, ja. Hij zei, nee, dat kan echt niet meer. En nu heb je echt een hele grote locatie, een hele grote ruimte met prachtig uitzicht. Klopt. En hoe ik je net hoorde vertellen, was er toch een beetje angst om je eigen ruimte te nemen als studio. Wat wil jij aan kijkers meegeven die ook ooit hun eigen ding willen doen en toch ook een beetje die angst voelen? Wees niet bang om voor jezelf te beginnen. Weet je, wij hebben allemaal een talent. Sommige mensen komen heel vroeg achter wat hun talent is. En anderen, die komen later. En anderen helemaal niet. En dat is jammer. Want sinds ik achterkwam wat mijn passie is, alles gaat... ik hoef niks te doen. Het gaat vanzelf. Als je mijn telefoon ziet, mijn Facebook, mijn e-mails, dan denk je, Teresa, hoe heb je dat voor elkaar gekregen? Maar ik heb hard gewerkt. Mooi. Hard gewerkt. Mensen komen uit België, Groningen, Zeeland, Zwitserland kwam pas geleden eentje. Wow. Mensen komen overal vandaan naar mij. Ik moet God bedanken. Mooi. Ik ben zo gezegend. Ja, ik ben echt blij, thanks. Dus je passie volgen en niet bang zijn om te falen. Falen betekent groei eigenlijk. Het is vallen en opstaan. Het is letterlijk dat. Wij zijn 10 kinderen. Dit vind ik leuk om te vertellen waar ik vandaan kom. Jammer dat ik een foto van dat huis... Ik hou van het huis, hè. Het huis is net zo groot als mijn keukentje. En wij waren met z'n 12, hè. 10 kinderen en mama en papa. Het was zo'n grote boerderij. Alleen, oh my god. In Kaapverdië. Dus wij zijn 10 kinderen. Wij hadden 1 kledingkast. Nou begrijp je waar die liefde vandaan komt. Wij zijn 1. Mooi.
Eén kledingkast. Dit zegt toch genoeg? Je pakt wat je past. En wat hangt nog. Oh my god. Ik hou van mijn familie. Mooi. Ja. En hoe breng je dat in je werk? Hoe zien we dat terug in jouw werk? In mijn werk? Ja, weet je, ik heb een hoop liefde. Waar die vandaan komt, weet ik ook niet. Het komt door mijn ouders, denk ik. Niet alleen ouders, en mijn zussen en broers. Zoals ik net zei, wij zijn echt één. Eén. Mooi. Dus het doorzettingsvermogen, discipline, dat komt bij jou echt uit je familie? Uit familie, zeker. Zeker. En op een gegeven moment wilden we naar Nederland. Ons vader die had geen geld voor. Ja, als je een gewone baan hebt. Een gewone baan. Een gezin van 12. Ja, en als je werkt voor een baas. Werken voor een baas. Jouw baas wordt rijk. Ja. Dus mijn vader wilde ons brengen. Wij waren ook heel veel. En 2 broers van ons waren al hier. Die zeiden, papa moest een groot huis kopen. Anders zouden we niet mogen, hè. Veel mensen. Toen zeiden die broers, oh, wij gaan geld neertellen en dan kan je een groot huis kopen. Dat hebben ze gedaan. En toen al die tickets weer. Nee, ik hou van mijn familie. Mooi. En al die liefde, ik ken alleen liefde. Veel mensen zeggen, Theresa, jouw foto's, jouw werk, je ziet echt dat je passie is. Ik zeg, ja, maar dat is het. Vanuit je passie komt iets moois. Mooi. En als je nu naar deze ruimte, dit is echt een prachtige ruimte, haven van Rotterdam, dan waar ben je nou het meeste trots op? Bedoel je? In de ruimte. In mijn ruimte. In mijn ruimte. Waarvan je zoiets zegt van dit ben ik. Kijk. Dit is mijn werk. Ja. Kijk, als je kijkt, en dit is een verzameling van heel veel jaren. Hè? Want je hebt geen winkel dat je zegt van ik koop alles in één keer. Nee. Kijk, dit. Oh my god. Kijk, dit is zo'n leuk broekje. Hè? Kijk, als een meisje dit aan heeft. Is van mijn kleindochtertje. Kijk, dit is. Eigenlijk hou ik van alles wat hier is. Voor wat grotere meiden. Hier, dit is voor. Ja. Dit is een prachtige rok. Ja, dit is geweldig. Dit is geweldig. Vond ik ook heel mooi. Die ik als eerste zag. Ja, dit. Moeder, zwangerschapsshoot. Dit is zo mooi. Als je dit aan hebt, dan ben je een prinses. En dan komt je buik hier, zeg maar, naar voren. Dus dan ben je niet geheel naakt, dan ben je alsnog soort van gedrest. Ja. Met een zweep. Dit vind ik ook geweldig. Een kindje, een baby van een newborn. Die gaat hier zo liggen zo. Ik krijg gelijk babyfever. Die gaat daar zo heel mooi liggen. Dit is geweldig. En dit zijn van die geweldige lingerie. En hier heb ik heel veel doeken. Dat gebruik ik voor newborn. Gooi ik op zo'n ding. En dan heb je een soort achtergrond, zeg maar. En hier gaat een baby zo. Die gaat precies hierin. En dan heb ik hier, maar ik had die dingen weggehaald. Hier gaat ook een baby zo, heel netjes gevouwen, zo erin. En dat is een prachtig bedje. En daar gaan ze zo liggen. Daar gaan ze zo liggen, zo. Heel leuk. Oké, Theresa, net in het begin zei je dat je 15 jaar geleden begonnen bent en dat het best eng was om je eigen ding te gaan doen, echt helemaal voor jezelf beginnen. Als je nu terugkijkt op die periode, heb je er dan spijt van of ben je juist ontzettend blij dat je die stap destijds hebt durven nemen? De beste besluit ooit. Ik ben zo blij dat ik die stap heb genomen. Weet je, het was niet makkelijk, maar achteraf, ik bedank God elke dag dat ik dit mag doen. Mooi. Dat is mijn energie. Mooi. Dus wat ik jullie mee wil geven, maakt niet uit wat voor, hoe zeg je? Hurdles? Wat voor werk je kiest. Maakt niet uit wat. Doe wat je passie is. Want dan ga je shinen pas. Hoe achterhaal je nou je passie? Want er zijn natuurlijk ook een heleboel mensen die geen idee hebben van wat hun passie is. Klopt. Dus hoe weet jij nou of iets jouw passie is? Klopt. Bij mij was het duurde heel veel jaren.
Maar ineens wist ik dat het was. Fotograferen. Dat was heel grappig. Want ik heb zoveel gedaan. En dan opeens weet je, oh ja, dat is wat ik ga doen. En dan begin je, dan gaat je leven alleen maar... Mooi. Ja, ik ben zo dankbaar. Goeie keuze heb ik gemaakt. De juiste, dit wil ik tot 100 jaar doen. Ja, echt hartstikke bedankt voor dit interview. Ik voel jouw positieve energie hier gewoon. Dus, dankjewel. Ja, wat ik denk ik de kijkers kan meegeven, wat ik hier voornamelijk uithaal, just go for it. En ook al is het heel eng, zorg dat je je support system hebt. Ja. Heel veel liefde eruit haalt. Ja. En gewoon in jezelf geloven ook. Volgens mij doe jij dat ook. Klopt, zeker. Nee, ik ben nu echt zeker van mezelf. Maar geloof me, in het begin niet. Ja, dus er gewoon doorheen gaan en maar weet je, als je weet wat je wil, is klaar. Snap je het? Ja, ik snap het. Als je een visie hebt, alleen dat heb je nodig. Je moet gewoon, weet je, vaak hebben we heel veel gordijnen. Die moet je allemaal open doen. Op een gegeven moment is het licht, is het helder. En focus. En dan, gaan focussen. En dan is het helder wat je moet doen. Ja, focussen op zwangerschapsshoots, baby shoots. En daar alleen maar beter in worden. Want in het begin deed ik van alles. Op een gegeven moment dacht ik van, je moet ergens in specialiseren. Ja. Weet je, want anders ben je met alles bezig, dan ben je nergens goed in. Snap je het? Als je heel veel dingen tegelijk doet. Dus ik dacht, ik moet me ergens in specialiseren en mijn passie gaat naar zwangere vrouwen en baby. Mooi. Nou, hartstikke bedankt nogmaals. Ja, positiviteit man. Ga gewoon je ding doen. Blijf kijken naar Nevers Events en we zien je snel weer. Dankjewel Theresa. Graag gedaan. Love you.